Laten we onze Bijbel openmaken naar 1 Johannes hoofdstuk 3. Vamos a abrir nuestras Biblias en la primera de Juan, capítulo 3. Amen. 1 Johannes hoofdstuk 3, vers 23. Primera de Juan, capítulo 3, verso 23. Ik hoop dat het niet zo warm in hier vandaag. Espero, hermanos, que no esté demasiado caliente aquí hoy. Dank de Heer, we hebben 2 airco's aan het draaien. Gracias al Señor, tenemos dos aire acondicionado funcionando. Ik weet dat ik wel redelijk warm in hier zijn. Y yo sé que aquí siempre hace un poquito de calorcito. Ik heb het erger gehad. Pero yo lo he tenido aún peor en otras. Halleluja. Ik begin nog steeds aan de Rijnstraat in dat... Het was warm hoor, praise God. Yo recuerdo cuando estábamos en Rijnstraat, allá en ese subterráneo, uy, Amen. era caliente. Ja, was mucho caliente. Muy caliente. Mucho calor. Veel warm was daar. Amen. Halleluja. 1 Johannes hoofdstuk 3, vers 23 en 24. Dit is zijn gebod dat wij geloven in de naam van zijn Zoon, Jezus Christus, en elkaar liefhebben gelijk hij ons een gebod gegeven heeft. Primera de Juan, capítulo 3, verso 23. Y este es su mandamiento, que creemos en el nombre de su Hijo Jesucristo y nos amemos unos a otros como nos lo ha mandado. En die zijn geboden bewaard, blijft in hem. En hij in dezelfden. En hieraan kunnen wij dat hij in ons blijft, namelijk uit de geest die hij ons gegeven heeft. Y el que guarda sus mandamientos permanece en Dios y Dios en él. Y en esto sabemos que él permanece en nosotros por el Espíritu que nos ha dado. Ik wil dat nog een keer lezen. Ik denk je hoort waar ik probeer de nadruk op te leggen. Yo voy a leerlo nuevamente porque yo quiero que usted escuche el acento que yo estoy dando. En die zijn geboden bewaard, blijft in hem. En hij in dezelfden. En hieraan kennen wij dat hij in ons blijft, namelijk uit de geest die hij ons gegeven heeft. Y el que guarda sus mandamientos permanece Aleluya. en Dios y Dios en él. Y en esto sabemos que él permanece en nosotros por el Espíritu que nos ha dado. Praise God. Laten we bidden en vragen Gods zegening over zijn woord. Vamos a orar, pedirle al Señor que bendiga la palabra. Echt waar, vraag God altijd om je hart open te maken voor zijn woord. Verdaderamente les digo, hermanos, oren cada vez para que el Señor abra sus corazones para su palabra. Dat je zal ontvangen wat God heeft voor u vandaag. De que usted reciba lo que Dios tiene para darles hoy. Halleluja. Praise God. Let us bidden. Praise God. Vamos a orar, hermanos. Heer Jezus, ik dank u prijs voor iedereen dat is hier vandaag. Ik bid in de machtige naam van de Heer Jezus dat u zal deze woord salven. Help mij, Heer, in Nederlands te spreken. Help mij vertalen in Spaans te spreken. Help ons, Heer, om dit woord te verstaan, Heer Jezus. Spreek tot ons, Heer Jezus. Halleluja. Geef ons een woord vandaag, Heer Jezus. Halleluja. Verander ons leven. Halleluja. In de naam van de Heer Jezus. Halleluja. Amen, praise God. En voordat je gaat zitten, Hermanos, antes de tomar asiento, vraag de persoon naast u. pregúntale a quien está a tu lado, Is God in uw leven? ¿está Dios en tu vida Of is God in u? o está Dios en ti? Is God in uw leven? Of is God in u? ¿Está Dios en tu vida o está Dios en ti? Is God in your leven? Of is God in u? Es Dios. Great question, huh? Goeie vraag. Ik ga je beantwoorden. We'll see. Amen. Praise God. Is God in your leven? Of God in you? Amen. Amen. Praise God. You got the good answer. In mijn leven. Amen. Praise God. Hallelujah. Gloria a Dios. Hallelujah. Gloria a Dios. Is God in your leven? Of is God in you? ¿Está Dios en tu vida o está Dios en ti? Ik weet, het klinkt als een vreemde vraag. Yo sé que esto suena como una pregunta extraña. En wat bedoel ik daarmee? ¿Y qué quiero yo decir con esto? Mag ik deze vraag aan u uitleggen? ¿Le puedo explicar a usted esta pregunta?
Er is een verschil tussen God in uw leven en God in u. Hay una diferencia entre Dios en tu vida y Dios en ti. Ik geloof dat er een verschil is. Echt Yo waar. creo que hay una diferencia. Ik geloof dat de christelijke wereld niet echt begrijpt wat het betekent om God in hun leven te hebben. Yo creo que el mundo cristiano no entiende lo que quiere decir Dios en tu vida. Nou, ik heb de Bijbel gezocht. Yo lo he buscado en la Biblia, Ik heb in de Bijbel gezocht en ik kan geen Bijbelversen vinden lo he buscado en la Biblia y no encuentro ningún verso bíblico die zegt dat u God nodig hebt in uw leven. Ja, ik heb er gesproken. Laat me zeggen het nog een keer. Ik heb in de Bijbel gezocht en ik kan geen Bijbelversen vinden He buscado en la Biblia y no encuentro ningún verso bíblico die zegt dat u God nodig hebt in uw leven. que diga que usted necesita a Dios en su vida. Ja, je bent aan het denken nu. Ya, usted lo está pensando. Ik heb waarschijnlijk hier aandacht gekregen. Probablemente he cogido tu atención. Je bent waarschijnlijk nu aan het denken, ja, wacht even, laat me even denken. Probablemente estás ahí reflexionando. Hey, espera, Is er espera, wel ¿qué? een Bijbelvers dat zegt dat ik heb God nodig in mijn leven? Es verdad que hay un verso bíblico que diga que necesito a Dios en mi Biblia, ¿no lo hay? Ja. Zie, dat is de misverstand die wij hebben. Ese es el malentendido que nosotros tenemos. Ik zeg het ook zelfs. Yo mismo lo digo. U hebt God nodig in je leven. Usted necesita a Dios en su vida. En wij weten wat wij bedoelen als nos- wij dat zeggen. Y nosotros sabemos lo que queremos decir cuando decimos esto. Maar dat is niet echt wat de Bijbel zegt. Pero no es eso realmente lo que la Biblia dice. Interessant, hè? Esto es interesante. De Bijbel zegt dat wij in hem zijn La Biblia dice de que nosotros en Él estamos en dat hij in ons is. y que Él está en nosotros. Maar ik kan nergens in de Bijbel vinden waar het zegt dat God in uw leven is. Pero no hay ningún verso bíblico que diga que Dios está en tu vida. Waarom is dat zo belangrijk? ¿Por qué es esto tan interesante? Waarom? ¿Por qué? De reden waarom het zo belangrijk El motivo por el cual es tan importante is omdat er een groot verschil is tussen God in uw leven te hebben en God in u te hebben. porque hay una gran diferencia en decir tengo a Dios en mi vida y tienes a Dios en ti. Nou, ik wil de verschil aan je vertellen. Yo quiero contarte la diferencia. Het heeft te maken met dit. Tiene que ver con esto. U hoeft geen offer te brengen om God in je leven te hebben. Tú no debes llevar ningún sacrificio para tener a Dios en tu vida, Maar om God in je leven, maar voor God in u te hebben, moet u een offer geven. pero para tener a Dios en ti debes llevar una ofrenda. Let me zeggen het nog een keer, want ik wil het goed zeggen. Lo voy a decir nuevamente para que quede claro. Als u wil, u hoeft geen offer te brengen om God in je leven te hebben. Tú no necesitas llevar un sacrificio para tener a Dios en tu vida, Maar om God in u te hebben, pero in para u te tener a hebben, Dios en ti moet u een offer brengen. debes llevar un sacrificio. Zie, veel mensen hebben God in hun leven. Muchas personas tienen a Dios en sus vidas. God is een toevoeging aan wat zij al hebben. Dios para ellos es un complemento para todo lo que ellos tienen. It's een toevoeging aan wat zij al hebben. Es un complemento para todo en todo lo que ellos tienen. En God is aan hun leven toegevoegd. Dios está agregado a sus vidas. Net zoals suiker in uw koffie is toegevoegd. Igual que tú le echas azúcar a tu café. Maar God is geen aanvulling in jouw leven. Pero Dios no es ningún relleno en tu vida. Zie, veel mensen leven zoals zij altijd geleefd hebben. Muchas personas viven igual que como ellas siempre han vivido. Maar nu hebben zij God in hun leven toegevoegd. Pero ahora ellas han agregado a Dios en sus vidas. Zij gaan naar de kerk, Ellas van a la iglesia, zij bidden, oran, zij lezen hun Bijbel, leen la Biblia, maar zij zijn op geen enkele andere manier veranderd. pero no han cambiado de ninguna manera. God is toegevoegd
in hun leven. Dios es agregado a sus vidas. Begrijp je wat ik bedoel? ¿Comprendes lo que yo quiero decir? God is in hun leven. Dios está en sus vidas, Hij is toegevoegd in hun leven. es agregado a sus vidas, Maar die zijn niet veranderd. pero no han cambiado. Zij kunnen roken, Ellos siguen fumando, Drinken. bebiendo, heel bloot kleding dragen. usan ropas se exhiben demasiado el cuerpo. Omdat God in hun leven is en niet in hun. Porque Dios está en sus vidas, pero no en él, pero ellos no están en él. Ik probeer je het verschil laten zien. Yo intento hacerte ver la Zie, diferencia. wij weten wat wij bedoelen als ik zeg, ik heb God nodig in mijn leven. Nosotros sabemos cuando decimos, sabemos qué queremos decir cuando decimos necesito a Dios en mi vida. Maar er zijn veel mensen dat hebben God in hun leven, Pero hay muchas personas que tienen a Dios en sus vidas, maar het is alleen een toevoeging voor hen. pero simplemente para ellos es un complemento. Er is helemaal niks veranderd in hun leven. No ha cambiado nada en sus vidas. Maar God is geen toevoeging. Pero Dios no es ningún complemento. Je kunt God niet toevoegen in je leven. Tú no puedes agregar a Dios en tu vida. Zie, dit is het probleem dat sommigen van jullie hebben. Este es el problema que muchos de ustedes, algunos de ustedes tienen. Amén. Amén, amén. Amén. U probeert God toe te voegen aan je leven. Tú intentas agregar a Dios en tu vida. U probeert hem aan je levensstijl dat je hebben toe te voegen. Tú intentas agregarlo al estilo de vida que tú tienes. Maar zo werkt het niet. Pero así no funciona. Praise God. Gloria a Dios. Amen. Gloria a Dios. Laten we kijken naar 1 Johannes 3 vers 24 nog een keer. Vamos a leer nuevamente a Juan, primera de Juan 3, verso 24. Kijk wat de Bijbel zegt in 1 Johannes hoofdstuk 3 vers 24 nog Mira een lo keer. que dice la Biblia en primera de Juan 3, verso 24. De Bijbel zegt, en die zijn geboden bewaard, blijft in hem. Y el que guarda sus mandamientos permanece en Dios. Amen. Amén. Hij die Gods geboden bewaart, Aquel que guarda los mandamientos de Dios blijft in hem Per- of woont in hem. permanece en él o vive en él. Zie, er staat niet, degene die zijn geboden bewaart, heeft God dan in hun leven. No dice que el que guarda los mandamientos tiene a Dios en su vida. Zie, wij leven in hem. No, nosotros vivimos en él. Het is helemaal andersom. Es totalmente al contrario. Het is niet dat God leeft, God is in onze leven, Dios está en nuestras vidas. maar wij zijn in God. No, nosotros estamos en Praise Dios. God. Gloria a Hallelujah. Dios. Amén. Glory to God. Gloria a Dios. Ik hoop dat je begint te begrijpen wat ik bedoel hier. Espero, hermano, que esté entendiendo lo que yo quiero decir aquí. Praise God. Gloria a Dios. Hallelujah. Amen. Amen. Amén, amén. Hallelujah. Dat is good. Hallelujah. Amen. Amén, amén. God kan niet in ons leven passen. Dios no puede adaptarse a nuestra vida. Hoe kunnen wij de allemachtige God in onze leven passen? ¿Cómo podremos nosotros, el todopoderoso Dios, adaptarlo a nuestra vida? Nou, ik zal een beetje ruimte voor God maken. No, yo voy a hacer un poquito de espacio para Dios. Nou, zo werkt het niet. No, así no funciona. Wij passen in zijn leven. Nosotros nos adaptamos a su Praise vida. God. Hallelujah. Gloria a Dios. Praise God. Gloria a Dios. Amen. Hallelujah. Amén. Amen. God is good. Dios es bueno. Amén. Amén, amén. Daarom zegt het dat wij in hem leven. Por eso dice que nosotros vivimos en Él. Nou, laten we de rest van de vers lezen. Déjame que yo lea todo el verso. Oké, het zegt, en die zijn geboden bewaard, blijft in hem Y el que, en hij in dezelfde. aquel que guarda los mandamientos permanece en Él y Dios en Él. Zo, hier is nog iets dat wij moeten even bekijken. Aquí hay algo que tenemos que verlo nuevamente. Het zegt, en hij in dezelfde. Y que dice, y Él, y Dios en Él. Amen. Amén, amén. L en L, ja, praise God. Amén. En hij, en ik zou het uitleggen, en hij, that's God,
in dezelfde. Diegene die de geboden bewaart. Y Dios, y Dios que es el que guarda los mandamientos en él. God is in degene die de geboden bewaart. Dios está en aquel que guarda los mandamientos. Wij zijn in Him Nosotros estamos en él en Hij is in ons. y él está en nosotros. Maar nog steeds nergens zegt het dat Hij is in onze leven. Pero en ninguna parte de la Biblia dice que Dios esté en nuestras vidas. Praise God. Gloria a Dios. Amen. Amén, amén. Als wij zijn geboden bewaard, leven wij in Hem Si en nosotros- God leeft in ons. Si nosotros guardamos los mandamientos de Dios, Dios vive en nosotros y nosotros en él. Je moet dit echt begrijpen. God is geen toevoeging in je leven. Tú debes comprender esto. Dios no es ningún complemento en tu vida. Hij is in u. Él está en ti. En hoe weten wij dat God in ons is? ¿Y cómo sabemos de que Dios está en nosotros? Want dan laten wij verder lezen. Vamos a seguirlo, a continuar leyendo. En hierin kennen wij dat Hij in ons blijft, namelijk uit de geest die Hij ons gegeven heeft. That's the laatste deel van de vers. Ah. Y en esto sabemos que Él permanece en nosotros por el Espíritu que nos ha dado. Amen. Amén. Praise God. Amen. En hierbij weten wij dat Hij in ons blijft. Y aquí sabemos que Él permanece en nosotros Door de geest die Hij ons gegeven heeft. por el Espíritu que nos ha dado. Dit is hoe wij weten dat God in ons leeft. De esta manera es que no sabemos de que Dios vive en nosotros Door de geest die Hij ons gegeven heeft. Praise God. por el Espíritu que Él nos ha dado. Amen. Praise Amen. God. Amen. Hallelujah. Komt goed, praise God. Amen. Het komt goed. Todo estará bien allí con Amen. el Praise aparato. God. Amen. Amen. Amén, amén. Zie, de doop met de Heilige Geest is het bewijs dat God in u leeft. El bautismo del Espíritu Santo es la prueba que Dios está en tu vida. Praise God. Gloria a Dios. Amen. Hallelujah. Gloria a Dios. Praise God. Amen. Wanneer wij zijn geboden bewaren, leven wij in Hem en dan God leeft in ons. Cuando nosotros guardamos los mandamientos, Dios vive en nosotros. Ja. Sorry, ik ben even afgeleid. Sorry. Ik maak mezelf bezorgd over die airco. Sorry. Amen. Amen. Ga je die... Okay, praise God. Amen. Let's bid it for a moment. Hallelujah. Vamos a orar por un momento, Heer hermanos. Jezus, wij danken u en prijzen Te u. damos las gracias. Ik bid in de naam van de Heer Jezus, u zal helpen met deze airco. Halleluja. Ik bid, halleluja, help ons, Heer Jezus. Halleluja. Heer, u weet, we hebben deze airco's nodig. Heer, help ons, Heer, en zodat dat they kan wel weer aangaan en dat we wel doorgaan met deze preek. Ik dank u, Heer Jezus, halleluja. Wij geven u al de eer en glory, halleluja. Dank u, Heer Jezus, halleluja. Praise God, praise God. Halleluja. Ik weet niet hoe het is met jou, maar de moment het is uitgegaan, ik voel meteen een verschil. Praise God. Yo no sé cómo te sientes tú, pero en el momento que se apaga el aire, de Praise inmediato God. siento la diferencia. Halleluja. Amen. Amén, amén. Ik weet, het komt goed. Halleluja. Todo saldrá bien, Amén. hermanos. Maar Todos- wanneer wij zijn geboden bewaren, Cuando nosotros guardamos sus mandamientos, leven wij in Hem en dan leeft God in ons. entonces vivimos nosotros en Él y Dios vive en nosotros. En hier is hoe wij weten dat Hij in ons leeft. Y aquí es donde sabemos cuando Dios habita en nosotros. Door zijn geest die in ons is. Por su espíritu que está en nosotros. Halleluja. Gloria a Dios. See, God is niet in your leven. Dios no está en tu vida. God moet in u zijn. Praise Dios God. tiene que estar en ti. Your doel moet niet zijn dat God in your leven is, Tu propósito no debe ser de que Dios esté en tu vida, maar dat God is in u. Praise pero God. tu propósito debe ser de que Dios esté en ti. Amen. Amen, Praise amen, God. amen. U zal nooit in staat zijn om God in your leven te passen. Nunca estarás en condiciones de hacer que Dios pase en tu vida. See, God wil niet toegevoegd aan what you all have. Dios no puede ser agregado a lo que tú tienes. Praise God. Hallelujah. Gloria a Dios. Amen. Hallelujah. Is she feeling okay? Also, I'm worried about my sister. Amen. Hallelujah. Gloria a Dios. Voelt zij okay? Praise God.
Georgetta? ¿Se siente bien la hermana? Hermana Georgette, Say feel okay? ¿se siente bien la hermana? Amen. Moet je wait voor je bidden? Vamos a orar por la hermana, hermanos. Good. Okay. Praise God. Está bien, está bien. Amen. De dames zijn even onze sister aan het helpen. Las hermanas la están ayudando, la hermana. Ik ben mezelf zo bezorgd voor, because ze is dik bij haar bevalling. Praise Estoy muy God. preocupado porque ella está a punto de tener su bebé. Amen. Gloria a Hallelujah. Dios. Hallelujah. God is good. Dios es bueno. Er is zeker iets dat de vijand wil dat wij niet horen hier. Praise God. Esto significa, me dice mucho, el enemigo no quiere que escuchemos esto. Hallelujah. Mucho Praise God. impedimento. Misschien is het dat wij allemaal hebben een probleem met dit. Seguramente es que todos tenemos problemas aquí con comprender esto. Wij wil God alleen toevoegen in onze leven. Nosotros queremos agregar a Dios en nuestras vidas. En God probeert aan ons te laten zien dat Hij wil geen toevoeging in je leven zijn. Y Dios nos intenta hacer ver de que Él no quiere ser ningún anexo, ningún adorno en tu Hij vida. wil in u zijn. Praise Él God. quiere estar en ti. Hallelujah. Praise God. Amén. Zie, de reden waarom u het zo moeilijk vindt om uw leven te veranderen, El motivo por el cual te cuesta tanto cambiar tu vida is omdat u God hebt toegevoegd aan de manier waarop u leeft. es porque tú has agregado a Dios a tus costumbres de Zie, vida. u blijft dezelfde manier leven en niks is veranderd. Tú permaneces viviendo de la misma manera y no ha cambiado nada. Amen. Amen, Daarom amen. zegt de Bijbel in Matthäus, niemand kan twee heren dienen. Por eso dice la Biblia en Mateo que nadie puede servir a dos señores. Want als hij de ene want hij zal de ene haten en die ander lief hebben. Porque entonces vas a amar a uno y a odiar al otro. Of anders zal hij die ene vasthouden en die ander verachten. O también puedes agarrar mucho al uno y al otro rechazarlo. U kunt God en de mammon niet dienen. Nosotros no podemos servirle a Dios y a Amón. Amen. U kunt niet in de kerk zijn en in de wereld zijn. Tú no puedes estar en la iglesia y en el mundo a la Amen. vez. U kunt zondag niet naar de kerk gaan Tú no puedes dejar de venir el domingo a la iglesia en de rest van de week doen wat je wilt doen. y el resto de la semana haces lo que quieres hacer. Als dat de manier is waarop u leeft. Si esta es la vida que tú llevas, Amén. amén, Amen. amén, amén. Als dat de manier is waarop u leeft, Si esta es la vida que tú llevas, dan heb je God in uw leven, maar God is niet in u. entonces tienes a Dios en tu vida, pero Dios no está en ti. Zie, wanneer God in u komt, Cuando Dios viene a ti, zal er een verandering zijn. Praise God. entonces habrá un cambio en tu vida. Halleluja. Gloria a Dios. God verandert ons leven. Dios cambia nuestras vidas. Maar amen. Amén, amén. Maar om dat te doen moet God in u zijn. Praise Pero God. para que esto suceda, Dios debe estar en ti. Daarom zegt de Bijbel dat u nieuwe wijn en nieuwe leren wijnzaken moeten doen. Por eso dice la Biblia que debemos echar vino en odres nuevos. Zie, wijn gaat door een proces waardoor het uitzet. El vino pasa por un proceso de fermentación donde se crece. Dit proces zorgt ervoor dat oude leren wijnzaken barsten. Este proceso de fermentación hace de que los cueros viejos de los odres se rompan. Zie, de oude wijnzaken zijn niet geschikt om uit te rekken. Odres viejos no están preparados para estirarse más. Zij kunnen de verandering die plaatsvindt niet aan. Ellos no soportan el cambio que produce el vino de fermentación, no lo soportan. En als je hebt God in je leven, Y si tú tienes a Dios en tu vida, je kan de verandering niet aan. entonces tú no puedes soportar el Je moet cambio. God in je hebben, Tú debes tener a Dios en ti, zodat je kan wel veranderen. Praise de God. modo que puedas cambiar. Halleluja. Amén, amén. Hierdoor zien wij dat God niet in onze leven past. Aquí podemos ver de que Dios no puede ser adaptado a nuestra vida. Het was nooit zijn bedoeling dat hij in je leven zal passen. Nunca ha sido la intención de Dios adaptarse a tu vida. Zie, de Bijbel spreekt alleen over God die in ons is. La Biblia habla de que Dios vive en nosotros En wij die in hem zijn. y nosotros los que estamos en Él. Wat betekent dit om in God te zijn? ¿Qué significa estar en Dios?
Om in God te zijn, para estar en Dios, betekent in hem te geloven. significa creer en Él. In 1 Johannes hoofdstuk 3 vers 23, Primera carta de Juan 3, verso even 23. terug naar onze vers. Regresamos al verso. En het staat hier geschreven, en dit is zijn gebod, dat wij geloven in de naam van zijn Zoon, Jezus Christus. Y este es su mandamiento, que creemos en el nombre de su Hijo Jesucristo. Wij geloven in de naam van Jezus. Nosotros creemos en el nombre de Er is Jesús. kracht in de naam van Jezus. Hay poder en el nombre de Er is Jesús. geen andere naam die groter is dan de naam van Jezus. No hay ningún otro nombre grande que el nombre de Jesús. De Bijbel zegt dat bij de naam van Jezus elke knie zal buigen en elke tong zal betuigen. La Biblia dice que en el nombre de Jesús se doblará toda rodilla y toda lengua confesará. Amen. Er is genezing in de naam van Jezus. Hay sanidad en el nombre de Jesús. Er is redding in de naam van Jezus. Hay salvación en el nombre de Jesús. De Bijbel zegt dat er geen redding is in geen andere naam. Praise La God. Biblia dice de que no hay salvación en ningún otro nombre. Amen. Praise Amen, God. amen. Redding is alleen gebonden in de naam van Jezus. La salvación se encuentra solamente en el nombre de Jesús. Aleluya. Praise God. Gloria a Dios. Praise God. Gloria a Hallelujah. Dios. Aleluya. See, in God te zijn betekent in de naam van Jezus te geloven. Estar en Dios significa creer en el nombre de Jesús. Daarom worden wij in die naam gedoopt. Por eso somos bautizados en su nombre. Amen, praise God. Omdat wij geloven dat het een reddende naam is. Porque nosotros creemos que es un nombre que nos salva. Wanneer je wordt gedoopt in de naam van Jezus, Cuando estamos bautizados en el nombre de zijn uw Jesús, zonden vergeven. nuestros pecados son perdonados. Er is geen andere naam die groter is dan de naam van Jezus. No hay ningún otro nombre más grande que el nombre de Jesús. Halleluja. Aleluya. That's what it betekent om in God te zijn. Eso es lo que significa estar en Dios. Om in God te zijn betekent Estar en Dios significa de liefde van God in ons te hebben. de tener el amor de Dios en nosotros. In ons te hebben. En nosotros Niet tenerlo. toegevoegd in je leven, No agregarlo a tu vida, maar het moet in ons zijn. pero debe estar en nosotros. Terug naar 1 Johannes hoofdstuk 3 vers 23. Regresemos nuevamente a Primera de Juan, capítulo 3, verso 24. En weer, en dit is zijn gebod dat wij geloven in zijn naam, in de naam van zijn Zoon, Jezus Christus, en elkander lief hebben, gelijk hij ons een gebod gegeven heeft. Creemos en el nombre de Jesús, de su Hijo Jesucristo, y amamos unos a otros como nos ha amado. Wij moeten elkander lief hebben. Nosotros debemos amarnos el uno al otro. Wanneer u de liefde van God in u hebt, Cuando tú tienes el amor de Dios en ti, niet toegevoegd in je leven. no agregado a tu vida, When you have God in you, cuando tú tienes a Dios en ti and you have God's liefde in you, y el amor de Dios en ti, then bent u in God. entonces estás tú en Dios. Zie, ik denk niet dat sommigen van jullie weten hoe belangrijk het is om van elkaar te houden. Yo sé que muchos de ustedes no comprenden la importancia de amarnos los unos a los otros. Weet je hoe belangrijk dat is? ¿Sabes cuán importante es esto? Van elkaar te houden. Amarnos el uno al otro. Het is niet genoeg om alleen maar van God te houden. No es suficiente con solamente amar a Dios. Oh, ik hou van God. Oh, yo amo a Dios. Maar die over daar, dat, Ay, pero ese de allí. No. Brother Joost, ik ga aan die kant zitten, oké? Hermano Alright? Joost, yo me siento Dat persoon aquí. zit daar en ik ga over Me hier yendo así zitten. a ese lado oké? porque a este lado está que no la quiero ver. Ja, nee. Maar ik No. hou van God, praise God. Yo amo a Dios, gloria a Dios. Man, al mijn liefde voor de Heer Jezus Christus. Todo mi amor para mi Señor Jesucristo. Maar God beoordeelt uw liefde voor Hem door de manier waarop u van elkaar houdt. Pero Dios juzga el amor que tú tienes para Él de la manera como tú amas a tu prójimo. Heb je dat gehoord? ¿Has escuchado esto? God beoordeelt uw liefde Dios juzga tu amor, door de manier waarop u van elkaar houdt. lo juzga de la manera como tú amas a tu prójimo. Zie, de Bijbel zegt in 1 Johannes hoofdstuk 4, La Biblia nos dice en Primera de Juan capítulo 4, vers 20 en 21. verso 20 y 21. Indien iemand zegt, ik heb God lief,
en haat zijn broeder, die is een leugenaar, want die zijn broeder niet lief heeft, die hij gezien heeft, Ya. hoe kan hij God lief hebben die hij niet gezien heeft? Si alguno dice, yo amo a Dios y aborrece a su hermano, es mentiroso. Pues el que no ama a su hermano, a quien ha visto, ¿cómo puede amar a Dios a quien no ha visto? En dit gebod, amen, en dit gebod, Oh, het staat hier in Un- vers 21, en dit gebod y este mandamiento is geen, like, zeg maar, ik raad je aan. Hij zegt niet, ik raad je aan om dit te doen. esto no es que te está aconsejando que hagas algo, Het is een no. gebod. Esto es un mandamiento. En dit gebod hebben wij van hem, namelijk dat die God lief hebben, ook zijn broeder lief hebben. Y nosotros tenemos este mandamiento de él, que el que ama a Dios, ama también a su hermano. Er is geen manier om dat te kunnen doen zonder de liefde van God in u te hebben. No hay ninguna manera de poder hacer esto si no tienes el amor de Dios en ti. Om eerlijk te zijn, Para ser honesto, ik kan je niet lief hebben yo no te puedo amar a ti als God niet in mij is. si Dios no está en mí. Ik heb de liefde van de wereld, Yo tengo el amor del mundo, maar ik heb een beetje hulp nodig. pero yo necesito un poquito de ayuda. Oké, ik heb veel hulp nodig, praise God. Yo tengo mucho dinero En daarom, ik moet Gods liefde in mij hebben. y por eso debo tener el amor de Dios en mí. Praise God. Gloria a Dios. Wanneer je de Heilige Geest ontvangt, Cuando tú recibes el Espíritu Santo, bent u vervuld met de liefde van God. estás lleno con el amor de Dios. Wij zijn door zijn geest met Gods liefde gemachtigd. Nosotros somos llenos del poder del Espíritu Santo. No, thank you. Is het gemachtigd of bemachtigd? Wij zijn met zijn liefde bemachtigd, bekrachtigd. Bekrachtigd. Ja, dacht het wel. Amen. Ik zal het nog een keer zeggen. Praise God. Amen. Amen. Wanneer u de Heilige Geest ontvangt, Cuando tú recibes el Espíritu Santo, bent u vervuld met de liefde van God. estamos llenos del amor de Dios. Wij zijn door zijn geest met Gods liefde bekrachtigd. Nosotros estamos por su Espíritu fortalecidos en el amor de Dios. Praise God. Gloria a Dios. Zijn liefde geeft ons de kracht om Su, anderen lief te hebben. su amor nos da a nosotros el poder de tener amor para con See, nosotros. God's liefde is een opofferende liefde. El amor de Dios es un sacrificio de amor. De Bijbel zegt, want also lief heeft God de wereld gehad, dat hij zijn enige geboren zoon gegeven heeft. La Biblia dice que Dios amó tanto al mundo que ha dado a su único hijo. Dat is een opofferende liefde. Eso es un sacrificio de amor. Zie, u bent in staat om diegene te vergeven die niet om vergeving vragen. Tú estás en condiciones de perdonar a aquel que no está pidiendo perdón. Zie, dat gebeurt wanneer ik heb Gods liefde in mij. Eso sucede cuando yo tengo el amor de Dios en mí. Maar hij heeft niet vergeving gevraagd. Ay, él no me ha pedido que lo perdone. Maakt niet uit. Ik Es- vergeef hem. No, yo no perdono. Praise God. Gloria a Dios. Amen. U bent in staat om diegene lief te hebben die u vroeger geen liefde voor had. Tú estás en condiciones de dar amor por aquel que nunca te ha dado amor. Ik had een hekel aan dat persoon. Uy, no, yo detesto a esta persona. Maar niet meer. Ah, pero no más. God heeft mijn liefde voor dat persoon. Ya no más porque Dios me ha dado su amor para Hij esta persona. laat mij zien dat God heeft veel genade aan mij getoond. Dios me deja ver que tiene demasiada gracia para mí. God heeft mij laten zien dat hij veel liefde voor mij gehad wanneer ik was niet liefdevol. Dios me demuestra que Él tiene demasiado amor cuando yo no tenía tanto amor. Als God kan liefde voor mij hebben, ik kan wel liefde voor iemand anders hebben. Si Dios tiene amor para mí, entonces puedo tener amor para otros. Praise God. Gloria a Dios. See, God's liefde is groter dan onze liefde. El amor de Dios es más grande que nuestro amor. So in God zijn,
in God te zijn betekent de liefde van God in ons te hebben. Entonces, estar en Dios significa tener el amor de Dios en nosotros. Amen. Praise God. Amén, amén, Hallelujah. amén. Om in God te zijn betekent in God's wil te zijn. Estar en Dios significa estar en la voluntad de Dios. In God te zijn betekent in God's wil te zijn. Estar en Dios significa estar en la voluntad de In Dios. Romeinen hoofdstuk 12, Romanos capítulo 12, Romeinen hoofdstuk 12, vers 2. Romanos 12, verso 2. En wordt deze wereld niet gelijkvormig, maar wordt veranderd door de vernieuwing uw gemoeds, omdat gij moogt beproeven welke de goede en welbehagelijk en volmaakte wil van God zij. No os conforméis a este siglo, sino transformaos por medio de la renovación de vuestro entendimiento. Romeinen 12, vers 2. Ya. No os conforméis a este siglo, sino transformaos por medio de la renovación de vuestro entendimiento, para que comprobéis cuál sea la buena voluntad de Dios, agradable y perfecta. Een van de dingen die wordt veranderd als wij vervuld zijn met de Heilige Geest, Una de las cosas que cambian en nuestras vidas cuando hemos sido llenos del Espíritu Santo is de manier waarop wij denken. es nuestra manera de pensar. Onze geest is vernieuwd. Nuestro espíritu es renovado. Wij hebben een andere manier van denken. Tenemos otra manera de pensar. Het is niet mijn wil, maar uw wil geschieden. No es mi voluntad, pero es tu voluntad. Zie, wanneer onze geest vernieuwd is, Cuando nuestro espíritu ha sido renovado, zullen wij weten wat God's wil is. entonces sabemos cuál es la voluntad de Dios. Ik geloof niet dat er 3 verschillende wils van God zijn. Yo no creo que hayan tres voluntades de Dios. Sommige mensen zeggen dat er 3 zijn. Algunas personas dicen que hay tres. Zij zeggen dat er de goede wil van God, je hebt de goede wil van God hebt. Algunas dicen que tienen la buena voluntad de Dios, De wil van God die welbehagelijk is. la voluntad de Dios que es agradable En de wil van God die vermaakt is. y la voluntad de Dios que es perfecta. Net als er 3 verschillende wil van God zijn. Como que hubiesen tres voluntades de Dios diferentes. Ik geloof dat niet. Yo no creo eso. Ik geloof dat de wil van God volmaakt is. Yo creo que la voluntad de Dios es perfecta. En wanneer ons geest wordt vernieuwd. Y, Wanneer onze geest wordt vernieuwd. y cuando, Ja, vernieuwd. cuando nuestro espíritu es renovado, Right? Wanneer onze denkwijze is veranderd. cuando nuestra manera de pensar ha sido cambiada, Leren wij hoe deze volmaakte wil van God goed en welbehagelijk voor ons is. entonces aprendemos cómo es esta voluntad perfecta de Dios agradable para nosotros. Begrijp je dat? ¿Entiendes esto? Wij leren hoe deze volmaakte wil van God Aprendemos cómo esta voluntad perfecta de Dios, goed en welbehagelijk voor ons is. buena y agradable es para nosotros. Dat is de reden waarom de Bijbel zegt Esto es lo que dice la Biblia in Romeinen hoofdstuk 8 vers 28. en Romanos 8, verso 28. Ik ga dat uitleggen. Voy a explicarles esto. Romeinen hoofdstuk 8 vers 28. Romanos 8, verso 28. Het says, en wij weten, just Y to sab- that part, just to that part. En wij weten, Y sabemos, in other words, wij weten dit omdat onze gedachten zijn veranderd. nosotros sabemos esto porque nuestros pensamientos han sido cambiados. Onze manier van denken is vernieuwd. Nuestra manera de pensar ha sido renovada. Daarom weten wij dit. Y por eso sabemos esto. En het gaat door en zegt dat diegenen die God lief hebben, alle dingen medewerken ten goede. Y sabemos que a los que aman a Dios, todas las cosas les ayudan a bien. In other words, wij weten dat dit de wil van God voor mij is. Sabemos que esta es la voluntad de Dios para mí. Daarom weten wij dat dit goed voor mij is. Y por eso sabemos de que esto es bueno para mí. En het gaat verder en zegt namelijk diegenen die naar zijn voornemen geroepen zijn. Y sigue el verso diciendo, es a decir, a los que conforme al propósito son llamados. Wij accepteren het als God's wil, Nosotros lo aceptamos como la voluntad de Dios omdat hij ons tot zijn doel geroepen heeft.
Porque Él nos ha llamado para su propósito. So wij weten that it's good for ons. Entonces nosotros sabemos de que esto es bueno para nosotros. And we accepteert it, praise God. Y nosotros lo aceptamos. That is God's volmaakt wil. Praise Porque God. es la voluntad perfecta de Dios. Hallelujah. Gloria a Dios. Praise God, praise Gloria a God, Dios. praise God. Amen. Amén, amén. Ik heb nog één, praise God, hallelujah. God, Gloria a hallelujah. Dios. Ik heb nog twee en ik ben klaar, praise God. Ik weet het is warm, hallelujah. Yo sé que está muy caliente aquí. Amén. Tengo aún 2 punticos y ya termino. Praise God. Gloria a Dios. Praise God. Amen. Om in God te zijn, Para estar en Dios betekent in de hand van God te zijn. significa estar en la mano de Dios. De Bijbel zegt in Johannes hoofdstuk 10, vers 27 en 28. La Biblia nos dice en Juan 10, verso 27 y 28. Mijn schapen horen mijn stem en ik ken dezelfde en zij volgen mij. Mis ovejas oyen mi voz y yo las conozco y me siguen. En ik geef hun eeuwige leven en zij zullen niet verloren gaan in der eeuwigheid. En niemand zal dezelfde uit mijn hand rukken. Y yo les doy vida eterna y no perecerán para siempre, ni nadie las arrebatará de mi mano. Wanneer u in God bent, Cuando tú estás en Dios, bent u in zijn hand. estás en sus manos. Niemand kan stelen wat God u heeft gegeven. Nadie te arrebatará lo que Dios te ha dado. Nou, ik heb het niet over de material dingen in je leven. Yo no estoy hablando de las cosas materiales en tu vida. All that gaat voorbij. Todo eso pasará. Wat God in je leven geplaatst, kan niemand dat wegnemen. Lo que Dios ha puesto en tu vida, nadie te lo podrá De arrebatar. geestelijke dingen. Las cosas espirituales. De Bijbel zegt dat de duivel komt om te stelen en te vernietigen. La Biblia nos dice que el diablo ha venido para destruir y para matar. Weet je hoe de duivel steelt en vernietigt wat God u heeft gegeven? ¿Sabes cómo el diablo destruye y derrota lo que Dios te ha dado a ti? Hij heeft geen kracht. Él no tiene ningún poder, Maar hij steelt het door de leugens die hij vertelt. pero él te lo arrebata por las mentiras que él te dice. Hij heeft niet de macht om wat God heeft aan u gegeven weg te nemen. Él no tiene el poder de quitarte a ti lo que Dios te ha dado. Zo de enige manier dat hij kan het stelen Entonces, de la única forma que él te lo puede is robar om u de leugen te vertellen. es contándote las mentiras. En wanneer u gelooft dat leugen, Y cuando tú crees en sus mentiras, wat je doet is je overgeven. entonces lo que tú estás haciendo es entregándote a él. Ik geef mezelf over. Hoy yo me entrego a ti. Ik ga niet vechten. No voy a luchar más. Weet je wat overgeven betekent? ¿Sabes qué significa entregarse? Overgeven betekent om op te geven zonder een gevecht. Rendirse o entregarse significa rendirse sin antes luchar. Satan heeft geen kracht nodig voor dat. Satanás no tiene ningún poder. Je geeft gewoon over. Y tú simplemente te le entregas a él. Je gelooft zijn leugen. Tú le crees las mentiras. Hier. Aquí, mi vida. Tómala. Maar als je bent in Gods hand. Pero si tú estás en las manos de Dios, Als je bent in zijn hand. si tú estás en sus En je manos begrijpt dat. y tú lo entiendes, Dan there's niemand dat kan wel iets van je stelen. entonces nadie podrá arrebatarte Praise God. nada a ti. Hallelujah. Gloria a Dios. Amen. Praise God. Gloria a Dios. Mijn laatste point. Praise God. El último punto, ya termino. Ik dank u dat je luistert naar mij, maar al dit, ik weet het is warm in hier. Yo les agradezco que me escuchen, hermanos, porque sé que aquí está haciendo mucho calor. Praise God. Ik heb heel veel trouwe mensen hier. Yo Praise tengo God. gente fiel aquí. Amen. Gloria a Dios. Om in God te zijn betekent in Gods aanwezigheid te zijn. Estar en Dios significa estar en la presencia de Wij Dios. moeten in Gods aanwezigheid zijn. Nosotros debemos estar en la presencia de In Psalms Dios. hoofdstuk 16 vers 11, mijn laatste vers. Salmo 16, verso 11, y es el último verso. De Bijbel zegt, gij zult mij het pad des levens bekend maken. Verzadiging der vreugde is bij u aangezet. Lieflijkheden zijn in uw rechterhand eeuwiglijk. Salmo 16, verso 11. Me mostrarás la senda de la vida. En tu presencia hay plenitud de gozo. Delicias a tu diestra para siempre.
Gloria a Dios. Arturo. Hallelujah. Praise God. Gloria a Dios. Ik kom in zijn aanwezigheid wanneer ik God aanbid. Yo llego a estar en su presencia cuando yo lo alabo. Om God echt te aanbidden, Para alabar realmente a Dios, moet ik in zijn naam zijn. yo debo estar en su nombre, In zijn liefde zijn. en su amor, In zijn wil zijn. en su voluntad. In zijn hand zijn. Yo debo estar en su mano. Zie, waar aanbidders, zei Jezus, El verdadero adorador, dice Jesús, zijn diegenen die God aanbidden in geest en waarheid. son aquellos que adoran en espíritu y en verdad. Zie, wij kunnen God in geest aanbidden, omdat wij vervuld zijn met zijn geest. Nosotros podemos adorar a Dios en el espíritu porque estamos llenos del Espíritu Santo. Wij aanbidden God omdat wij vervuld zijn met zijn waarheid. Nosotros adoramos a Dios porque estamos llenos de su verdad. Wij zijn gereinigd door de kracht van de naam van de Heer Jezus Christus. Somos lavados, somos limpiados con el poder de su nombre Jesucristo. Wij zijn vervuld met zijn liefde en kunnen aanbidden met een zuiver hart. Estamos llenos del Espíritu y podemos adorarlo con su amor. Wij kunnen God aanbidden omdat wij zijn wil doen. En zijn geboden gehoorzamen. Nosotros podemos adorarlo y podemos hacer su voluntad y obedecer sus mandamientos. Wij aanbidden God omdat wij weten dat wij in zijn hand zijn. Nosotros adoramos a Dios porque sabemos que estamos en su mano. Hallelujah. Praise Aleluya. God. Gloria a Dios. Laat ons opstaan. Hermanos, nos ponemos de pie. Is God in uw leven of is God in u? ¿Está Dios en tu vida o está Dios en ti? Welke is het? ¿Cuál es? ¿Cuál Is de los dos? God in your leven of is God in you? ¿Está Dios en tu vida o está Dios en ti? Wanneer God in you is, Cuando Dios está en ti, then God zal in your leven zijn. entonces va a estar Dios en tu vida. Praise God. Gloria a Dios. Dan is er geen toevoeging. Esto, Él no es ningún adorno, ningún Because agregado. hij is in you, praise God. Porque Él está en ti. Hallelujah. Gloria a Dios. Als God in your leven is, Cuando Dios está en tu vida, dan moet u dat veranderen. entonces tienes que cambiar esto. U moet God in u krijgen. Tú debes tener a Dios en ti. Je moet Gods geest zoeken. Tú debes buscar el Espíritu de Dios. Dan zal je in staat zijn om voor hem te leven. Entonces estarás en condiciones en vivir para Él. Zonder zijn heilige geest. Je hebt de kracht niet om voor hem te leven. Sin su Espíritu Santo no podrás vivir. Necesitas su poder para poder vivir para Él. Praise God. Gloria a Dios. Hallelujah. Aleluya. Kom en laat ons bidden, praise God. Ven, hermano, vamos a orar. Als God heeft je aangeraakt vandaag. Si Dios te ha tocado hoy En heeft ook tegen u gesproken. y te ha hablado hoy En je wil echt voor hem leven. y quieres realmente vivir para En je wil Él dat God in u is. y quieres ver de verdad que Dios esté en ti, Dat you have niet alleen, dat God is niet alleen toegevoegd aan je leven. que Dios no es simplemente un adorno en tu vida. Dan kom en vind een plaats hier bij de altaar. Entonces ven, hermano, y toma lugar aquí en el altar. Hallelujah, praise God. Gloria a Dios.